vanmiddag even nog eitjes halen en wat kaas bij Romy en bij Willem. Bij Willem even, ja. Vind ik leuk. Ja. Nou, ik pak deze meisje even, ja? Ja. Ja. Was dan een stuk ballen voor mijn klein maatje, want ik krijg nou aardworst en nog wat. Oké. Hey, een goeiemorgen. Even de boel lekker uit fietsen. Ja. Waar komt hij vandaan? Oh, daar. Gouda? We hebben gisteren dit blaadje gepakt bij uw vrouw, denk ik. Ja, ja, maar je spreekt Belgisch. Ja, maar je zijn Franstalig eigenlijk. Franstalig, Ja. ja. Mooi. En mevrouw, kom even, Famke. Dank u wel. Nee, maar die zijn klein hoor, dan mag je wel er 2 nemen. Ja, want een Fransman die mag ook graag snobben. Hè? Ja. Hey. Ja, meneer De Haan, alles goed? Heb je een mooi seizoen gehad? Goed zo. Ik kom nog een keer dat ik met de boot lig, kom ik even bij je. Jo. Ja, prima. Wij zijn om uw vierde hier alweer bezig, dus we zijn eigenlijk we trots dat we haast de eerste lustrum alweer hersturen. Ja, dat hier we net verwachten. En ja, we vernemen steeds meer dat we dat, en Marion en ik, dat we het nog lang net loslaten. Ik dank u wel, meneer Dropje, Snoepje, mevrouw. Und Sie finden Sie es schön in Friesland? Wonders. Hoi, hallo, alles goed? Ja, geweldig. En ja, dus aan die ruimte niet. Ja. Ook een Amerikaan die had verteld, ik gans de wereld geweest en hier in Friesland kunt mij van mij aannemen, zegt hij. Hier in Friesland is de schönste vaarradwegen. Ja. Is dat deine vriend? Is hij wel lief? Mooi. Een hele mooie simmer. Maar nu in augustus weer een paar rare weken. Hudewien, want dat plegen dus. En maar daarom is die e-bike zo belangrijk, omdat die Hudewien. En ik ben, ja. Want de e-bikers die blauwe komen dan? Ja, die zonder e-bike komt, die had het zwit op haar hasses. En ik ben zijn, en die oude wiefjes met al die rolgedientjes op haar heupen, die komen zo mooi eraan fietsen. Nou, ik was bij, die had het zegeltje dat wat zeer, maar dan crimineren ze net verder roer. Dus ik ging lekker terug. Ja, het is fantastisch. Die is al heel oud deze. Ja, dat moet mooi hangen, man. Want als ik ze in de vaas doe, dan Nee, dat doe ik niet. zijn ze ook snel. Wat heb je hem de blom er mooi bij staan? Ja, dat is de trots van jou, hè? Ja. Dat vertel ik ook iedereen. En ja. Met alle dagen flink beter. Hè. Maar één keer in de week jou ik zo'n goede snitter pokon. Ik ben 21 en maar ik film me soms de helft van het achtje. En ik ben, dat ben ik niet meer, dat vindt mijn vrouw ik wel, maar ik ben maar ze red hadden wel mooi, hè? Dat is wel goed. Ja, van waar mee joh? Ja. Ja, oh wat mooi. We praten. Hoor een keer even aankomen. Ja. Dag mevrouw. Goedemorgen. Dat staat hier weer vrolijk op. Ja. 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 Vrouwen, nou, die vinden mij zo bijzonder omdat ze een beetje kikken op de strepen. Dus dan word ik helemaal trots. En ja, dan loeken ze de memkes een beetje omheen. En dan zeggen ze, oh, wat bent u een leuke man. En zo weet je wel. Nou, dat vind ik prachtig. Ja. En Marion vindt dat ook goed? Ja, ik vind, ja, Marion vindt het goed. Zolang ik net werk thuis kom, is er niks te redden, zei ze. Elke eurotje, meneer. Eerst betaal je en dan ga je voet. Komt u maar. Ja hoor.
Hoi, daar waren we weer, hè, jongen. Had goed. Mooi. Mooi, de funk is mooi. Dus Jim gaat in november lekker op vakantie, maar in april ben je hier weer? Helemaal. Hartelijk dank. Een schöne dag. Jim ook en de groeten in Belgium. De hele vrouw komt bij jou op die pont, hè? Ja, de hele verhaal, dat is... Wat voor een gaming famke, dat is wel zo verrekte mooi, hè? Goeie. Ja, goeie mensen. Ja, goeie. Goed, maar weer een omkeer, sorry. Wat is er nog, hoor? Niks. Nou, wij zeggen even weer het rempad weer. Het nieuwe rempad. We wisten we net precies waar dat ligt. Tje? Want Jim, ben je net bekend hier om jou? Jawel, we rennen hier heel vaak Ja, hoor. die, Als wij wennen hier in Balzert. Dit is een nijpaard en Dat wonen we even misschien. Tje? En hij het al fine kind? Nee, net, we zijn nog zoekende. Maar het oorpaard even rond van Balzert. Oh, Tot Laan heen. En dan gaan we Sabere Dieklans weer om naar Balzert. Maar hoe zit het nou met het mysterieuze naaie paard? Ja, dat weten we nog net. Dat ben we aan het uitzieken. nou, als je hier laat de kluw, en dan moet je tot deze diklans en dan aan de kluw. Maar dat is nou een heel eind. Ja, dat we net. Dat we Ik net. ben het hard voor. En succes verder. Hoi. Doeg! Hoi.